Hoi allemaal! Van Alice en Joe heb ik een pakketje gekregen en ik heb geen idee wat erin zit. Ik ben enorm nieuwsgierig. Ik heb de bovenkant al opengemaakt met een schaar, dus dat tape zeg maar doorgesneden, maar nog niet in de doos gekeken en dat ga ik nu doen. De doos maak ik nu open. Oh, er zit een brief in. Eerst uithalen. Plastic. En dan. En wat is dit? Een tasje. Ik heb net even snel de brief gelezen die in het pakket zat. En Alice en Joe geeft niet alleen mij dit cadeau, maar ook een van jullie. Dus deze video is meteen een winactie. In de beschrijving onder deze video kun je alle voorwaarden lezen. Ik ga je nu laten zien wat in dit tasje zit, want ik ben zelf ook heel nieuwsgierig. Het eerste wat ik eruit haal is een boekje. Ik haal het boekje even uit plastic, dan kun je het wat beter zien. Er staat op: Dance with fairies, ride a unicorn, swim with mermaids and chase rainbows. Nou, fantastische tekst. Dans met elfjes, rij op een eenhoorn, zwem met zeemerminnen en jaag op een regenboog. Binnenin zijn pagina's met allemaal lijntjes. Ja, er zitten geen blanco pagina's tussen. Dus het is niet een boekje om tekeningen in te maken. Hoewel, kan natuurlijk wel, als het jou niet uitmaakt dat er lijntjes staan. Mijn dochter van 10 tekent altijd gewoon in schriften. Dus waar ook lijntjes in staan. Ik zou dit eerder gebruiken als een dagboekje of als een ideeënboekje. Het is hoe dan ook een heel handig boekje en zeker een heel mooi boekje. En ik zie dat hier een lint is. Ik dacht dat dit elastiek gebruikt zou kunnen worden voor jezelf om aan te geven waar je bent gebleven. Maar dat hoeft dus niet. Want daarvoor heb je dit handige lintje. En dan kun je dat elastiek gebruiken om het boekje mooi dicht te houden. En ik weet niet of je dat net gezien hebt, maar hier aan de buitenkant zijn de pagina's dus zilverkleurig. En de letters zijn ook zilverkleurig. Echt superleuk! Eens kijken wat er nog meer in het tasje zit. Ik zie daar een heel leuk bloemendoosje. Het is van het merk Urban Ritual. Ritueel. Ik weet eigenlijk niet hoe dat uitspreekt. En er zit een lipbalm in. In de geur peach persik. Kijken hoe dit open gaat. Kijk nou. Ja, toch of niet? Volgens mij wel. Ja, zo. Oh, geweldig. Dat geeft gewoon net weer iets extra's als je dat cadeau geeft in zo'n superleuk doosje. Moet je het misschien toch ook zelf kunnen maken, dit? Misschien moet ik dat eens een keertje uitproberen. Nou, er komt ook een heel erg leuk potje uit. Ik zat even te zoeken naar het woord. Potje, blikje. Het materiaal lijkt van blik. En dit is dan de balm. Nou, even ruiken. Het ruikt inderdaad naar persik. Heel erg lekker. Ik zal zo even kijken of ze ook nog andere geuren hebben. En ik zal hem ook nog even voor je uitproberen. In de brief staat dat er ook andere smaken verkrijgbaar zijn. Ik lees ze nu even op. Vanilla, caramella, pomegranate en cotton candy. Oeh, cotton candy. In ieder geval mag de winnaar zelf kiezen. En peach dus, die is er ook. Maar je mag zelf kiezen welke smaak jij wilt als je deze winactie gewonnen hebt. Ik heb net voor je uitgeprobeerd. Hij voelt heel erg lekker aan. Niet zozeer, nou, ik kon niet een smaakje ontdekken. Maar wat ik wel merkte is dat het een tintelend gevoel op je lippen geeft. In ieder geval is het een hele fijne lipbalm. Hier zie je trouwens duidelijk op het tasje staan: Urban Ritual. Ik weet nog steeds niet hoe je dit goed uitspreekt. Bath, Body and Beauty. Het is een Australisch merk en het is exclusief alleen bij Alice & Joe verkrijgbaar. In de beschrijving onder deze video zal ik naar elk van deze producten een link plaatsen. Als je daarop klikt, dan kom je op de site terecht en dan zie je meteen wat ze allemaal hebben van Urban Ritual en wat het kost. Volgens mij zit er nog één item in het tasje. Wat zal het zijn? Volgens mij een toilettasje. Ik ga het heel even uit plastic halen met de camera uit, anders kraakt het zo. Het is inderdaad een schattig toilettasje. Mermaid hair don't care staat erop.
Oftewel, zeemerminnenhaar maakt mij niets uit. Even vrij vertaald. Een rode ritssluiting. Dit zat erin om het een beetje volume te geven. En aan de andere kant staat dezelfde tekst. Ik vind dit een heel handig formaat om in mijn eigen tas te doen met wat make-up spulletjes erin. Dus zeg maar make-up on the go. Ik heb nog steeds die toiletten als van de vorige keer dat ik een unboxing deed voor alicejo.com. Dat is van het merk Barry M. En daar staat op, I'm too full, set no make-up back ever. Nou, dat klopt ook echt. Er kan ongelooflijk veel in. En nog steeds, als ik denk van, nou, dit past er niet meer bij, past het er toch bij. Hier zie je dat er al een klein beetje een scheurtje in begint te komen. Maar dat komt omdat ik hem ook altijd meeneem als ik ga vliegen. Dit tasje gaat overal mee naartoe. En ik vind hem echt super, super, super handig. Maar dit tasje, dat zou ik dus kunnen gebruiken om gewoon in mijn gewone tas te doen. Dus wat ik al zei, make-up on the go. Alleen denk ik dat ik dat niet ga redden. Ik denk dat of mijn dochter van 12 of mijn dochter van 10 dit tasje gaat inpikken. Hier zie je nog even al die superleuke spulletjes bij elkaar. Ik dacht, goh, wat goed. De letters van het notitieboekje zijn precies de kleur blauw van het make-up tasje. Nou, dat is natuurlijk geen toeval. Dat komt omdat die letters zilverkleurig zijn. Het zijn eigenlijk kleine spiegeltjes, dus weerspiegelen het blauw van het boekje. Sowieso past dit allemaal heel mooi bij elkaar. Heel leuk thema, sprookjesachtig thema. Zeemerminnen, unicorns, regenbogen en elfjes. En dan dit doosje. Nou, alleen dat doosje al vind ik echt een juweeltje. Lijkt het je leuk om dit pakket te winnen? Laat dan een korte reactie achter onder deze video. En uit al deze reacties zal willekeurig één winnaar worden geprikt. Je hebt de tijd tot en met, ik spiek nu even in mijn agenda, tot en met 15 april 2017. En dan zal ik de uitslag bekendmaken op zondag 16 april. In ieder geval in de beschrijving onder deze video. Als het lukt zal ik ook een aparte uitslagvideo maken. Maar dat hangt er een beetje vanaf of ik daar de tijd voor heb. Maar in de beschrijving onder deze video in de namiddag kun je zeker lezen wie deze superleuke spulletjes van Alice en Joe krijgt toegestuurd. Je krijgt dus een nieuw pakket. Je zag mij net al die lipbalm uitproberen. Maar je krijgt een heel nieuw pakket met een lipbalm naar keuze. Ik hoop dat ik alle informatie heb gegeven. Zo niet, lees voor de zekerheid nog even de beschrijving onder deze video door. Dan kun je alle voorwaarden rustig nalezen. Tot zover deze video. Heel veel succes met de winactie. Bedankt weer voor het kijken en tot de volgende keer. Dag!